Beste mensen, wij, Lux Niesing en Dini Bijker, ik zou zeggen, als je een keer een onvergetelijke middag wil beleven, met streektaalmuziek, stukjes van Doris, of andere grote artiesten, Nederlandstalig, nou, dan zou ik zeggen, dan moet je ons eens bellen, dan komen wij bij u optreden en dan heb je vast en zeker een onvergetelijke middag. Je kunt ons bellen onder nummer 0529466346. Het kan dan wezen dat je Willemien, dat is mijn vrouw, daar ben ik mee getrouwd, als je die aan de telefoon krijgt, maar dan moet je maar even geduld hebben. Het kan dan wezen dat ik even mijn plassen binnen. Maar deur zetten, ons bellen en een onvergetelijke middag. Ik dank u vriendelijk.